En dik tevreden van Robert Long. De première. Een stuk oer Iersemiet. Dat is Bijke van Pier 21. Get vreed in première in de Lawaai in Drachten. Screunt toch Bouke Oldenhof en regisseert terug Jos T. En alsof dat alleen nog net genoeg sterrenstof is, wil ik nog eens een keer spelen terug Teun Plantinga en Joke Tjalsma. Maar een hele bijzondere haatrol van Bobby, de hoen die je nou achter het gediend zit. Ja, die zieke. Bobby, kom er eens even bij. Ja, daar komt er. Oh, en je zoen dan denken, nou, dat klinkt mooi, want hij luistert goed naar Teun. Maar het is de hoen van Joke. Ja, Joke. Het gaat door Iersemiet, hè. Bekoor vol kennen in het dorp, maar eigenlijk geen contact maken hebben. Wel Faro deel en dan toch een ontmoeting kom je bij elkaar. En dat komt eigenlijk toch die hoen, hè? Bobby, hij hiet aan Bijken. Ja. Lees eens uit, hoe speelt die hoen daar een rol in? Nou, zeker van een plaatsje. Meestal als ik heel grappig. Ze is net voortdurend op toneel natuurlijk, dat ken ik net. Dus voor die hoen ik net leuk. We commanderen haar helemaal net. Ze zit op het toneel en dan komt de tuba en dan zit ze echt zo naar de meesten te zien. En meesten interpreteren daar zelfs alles op. Als ze alleen nog met Teun is en Teun is verdrietig, dan slikt ze hem wat in gezicht. Maar meer omdat Teun oorlel snoepjes heeft. maar de meesten die denken dan... ze vielt het. En dan krijg je dan ik nou rentien. Oh, die hoen die vielt alles wat je hem vielen, hè? Nou, ik geloof er niks van. Er zit niks in Pavlov. Het bijzonder is, dus Liekers, maar ik ben een poppenspeler. Ze werkt er bij een pop. Je eigen emoties wordt automatisch door het publiek projecteerd op die pop. Juist wie je mooi nodig is, echt van, hij zijn best wel verdrietig en die hoen maar dan voort. En dat merkt zijn hoentje, hè? Ja. Nou, ik denk dat het helemaal niet merkt. Ik ken helemaal net. Ik maak wel in de maand. Maar het is wel, je zorgt dat bij die hoen. Hey, Teun, dat is het nou toevallig dat poster zo mooi bij die achtergrond hing. Mooi, hè? Ja, ik heb even excuses om wie hebben Kaspers, die No Kaspar hiet, prachtig trouwens, met zijn single geweldig. Maar ik ga me even het holtje van wie beginnen plakt. Want ik denk, meestal met even zien wat Bijke is. Het is goed gelegen. Ja, absoluut. Nou, wat is Bijke? Nou, de sfeer zit er goed in. Ik heb begrepen dat je in Bouke zit binnen terug Bouke. Want die hier het gevoel van, dit is een mooi duo. Ja, ja. Maar vertel, waarom ben je in Bouke zet om een verhaal hoe Iersemiet te vertellen? Ja, dat weet ik net. Ik dacht, Teun, het zijn oren tonus dan ik. Wat met dat wurm. Maar in dit stuk klopt dat heel goed. Want het bent zo totaal verschillende mensen. Wij dan net een soort voor hoe het want. Dat is dus basiswol. En dan merk je, door aanleiding van die hoen, omdat ik net voor het beest zwaar ken, komen wij met elkaar in contact. En dan val ik al die vooroordelen voort. Ja, het gaat door Agnes, dat is Agnes. Ja. Een vrouw die op haarzelf is in het dorp. Mensen vinden er wat van. Ja. En Teun is René. Ja. Dat is een man die echt extravert is. Ja. Past een beetje bij die, denk ik. In de zin. Ja. En Jim komt hem ook wat in. Neem eens even maar in die redetrie. Nou ja, we komen ook in die zin per ongeluk in. We beginnen namelijk, we gaan een hele mooie vertelvorm in Bijke. We beginnen met monologen beide. En we vertellen over elkaars lippen of over je eigen lippen. En ik had heel tijd over Agnes in mijn beginmonologen. En dat ik wel nieuwsgierig naar ben. Want ik kon heel veel verhalen over Agnes. Op een buurtbarbecues voornamelijk. Zat het in een dorp of in een street natuurlijk. Zullen we het al heel wel kennen. Maar hij is nieuwsgierig naar Agnes. En hij zei op een gegeven moment van, god, waarom ben ik nooit naar het tag om uit te vinden wat er weer van al die praatjes. Want hij wil echt weten wat ze is. Het is een hele sociale man, René. Dus hij is echt in Agnes geïnteresseerd. Hoe ze leeft en waarom het ze dan zo leeft. En dan komen ze elkaar op een fiets. Dat wordt een hele rare ontmoeting. Want hier wil natuurlijk eigenlijk meer van haar weten. Maar dat slaat er al in net. Had ik een hekel aan hoen? Had een hekel aan hoen. Jazeker, daar begint er ook mee. Hekel aan hoenenstront. Dan begint hij te slikjen. René kan ik een hoen die zijn eigen stront opfret. Nou, en dan helemaal. Dus dat is verschrikkelijk. Dus nou ja, dus dat is hoe we elkaar moetsen. En we komen pas echt bij elkaar als Agnes in het stik een beroerte krijgt. De bidel valt. Misschien er al 2-3 dagen leidt. René vindt haar omdat Bijke misschien al 2-3 dagen blaft had. En maakt naar binnen. En zo komen de hulpverleners en zo vregen die dat hij op het hoentje passen wil. Oh, nee, denken. Want ja, hij houdt net van hoen. Nee. Maar Bijke is net samen een hoen. Bijke is Bijke. Nou ja, zo ontwikkelt zich het stik. En dan wil je daar ook veroordeeld uiteindelijk, toch? Ja, uiteindelijk. Maar wat ik fijn aan het stuk vind is, je kent natuurlijk het cliché dat ze dan helemaal tot elkaar komen. Maar meestal beloof ik altijd wie ze binnen. Dus deze vrouw, ik vind het prima als iemand in zijn dorp helemaal op zichzelf wijzen wil. Dat hoeft helemaal niks. Dat hoeft net met eerste met te krijgen hebben niks. Je hoort net van drokte. Dus op het eind van het stuk ben we heel erg nader tot elkaar. En ik ben dankbaar voor het dorp wat zij wel voor me diend heb. Maar ik word toch geen lid van de buurtvereniging, ja?
Wij zijn namelijk komen koffie drinken, maar toch ik ben net te vaak. Nee. Dus dat bloed, dat vind ik er sterk hoor. Hè? Want er is een soort clichés oer oud en eenzaam en dan ben je maar alleenig. Nou, dan hoef je helemaal net eenzaam te filmen. En nou is het zak, jij dat van de morgen op de radio werd. En jij dat het krijg ik werd. Dat nou hij jongeren lest van eenzaamheid. Volle meer dan extreem. ouderen. Ja. Want als je oud bent, hij al zoveel druk achter de recht, de tijd gaat volle rapper. Ik bedoel, daar is samen voorbij. Als je een ding te dwan hebt, dan hij je tot druk zuiver. ja. Dat wie vroeger heel oors. Toen ik jonger wist ik maar zeggen. Dus dat vind ik. En dat vind ik mooi, omdat het stikte cliché dat oud en eenzaam is net altijd. Hè? Dat is makkelijk te zeggen, maar eigenlijk is hij nog volle eenzamer. Ja, René. heel veel René. relatie had. Je bent het met Hans in het dorp. Zij is een verder als Agnes. Maar stond eigenlijk totaal verkeerd in die relatie. Leeft ook verkeerd, is een hele sociale jongen. Te gezeggelijk, post hem ik altijd aan. Hans is reclamefotograaf, zijn vriend. Je moet altijd van hem op de foto. Is een goed kleid, René. Maar kan zien weer ik net daarin kwijt. Waar ben ik? Wordt eigenlijk altijd vergeten. Nou ja, en die is het stik. We lossen het net op. Dat is heel mooi om de vaststelling, vind ik. Vind ik mooi. Want het is een heel mooi liefsverhaaltje. Wat we in een uur en een kwartier spelen. Maar het is net zo van, op een gegeven moment is René bij de vriend bij. Agnes had er een nieuwe vriend bij, want ze drinken regelmatig koffie. Heel ook bijna bij haar in. We spelen net een einde. Het is, ik vertel op een gegeven moment, het als regel is en Agnes weer thuis is. En ik weer om de Hans. Heel pijnlijk. Maar ja, dat is gewoonte. Ja. Zo werkt het. En dus we ronden het net af. We sluiten het verhaal net af van, het komt goed. Of, nou ja. Maar we horen hem iepen. Maar er gebeurt wel wat. Ja, maar jij hebt een aantal try-outs nog gehad. Ja. Wat zijn de reacties hierop? Nou, mensen vinden het heel indrukwekkend. Het komt heel boot aan. En mensen die tegen naar boeten rennen en dan zien ze van, god, wie hek zo'n boorman? En dit is uw stritten. Ja, ik dacht het ze echt racket. Ja. Ze gaan helemaal mooi in het verhaal. Ja. Ik deels denk ik de kracht van vertellingen wat die vrouw krijgt. Ik zei nou de kracht van verhalen vertellen. En wij zitten eigenlijk iets aan vertelvorm. Dus je wordt als publiek wel heel erg mooi lutsen in het verhaal. Dank je. In het verhaal, dat scheelt wel. En wij zijn altijd heel blij als we dan de dialoog weer even hebben maaien. Want we hebben echt hele lange monologen. Maar ja, want dat is het sterke. Ja. Sorry, want hoe die monoloog, dat vind ik wel, sorry, ik wil me breken, maar het gaat dus oer eenzaamheid. En als het dus de hele tijd een dialoog is, dan is het bij elkaar. En dus hoe viel dat? Hoe rekt het meisje is maar op het bot dat ik denk, dat is. Nou, de grap is terug, omdat we alleen nog op toneel stonden en zei ik iepen je. Agnes begint, daarna kom ik met een hele monoloog. Het bijzondere is van hoe Bouke het skreun had. En daar had Jos ook op hammeren. Want het is heel leuk om met Jos en Bouke. Bouke schreeuwt altijd een script. Dat gaat altijd 80 keer weer om. Dan is het niet goed. Jos wil echt vielen. In dit geval die eenzaamheid. Als het eruit komt, maar het eruit komen. En Bouke's eerste script wien met heel veel dialogen. En op een gegeven moment ontdekte Jos van god, het doogt ergens net. En wat ze achterkwam binnen is dat als mensen met z'n beiden op toneel stonden, is die eenzaamheid er net. Nou, als keer ze nog in hun eigen wereld, maar best net alleenig, best net kiest die eenzaamheid het rijtje. En dat is zo mooi van nou, als we over zijn eigen lippen vertellen, of hoe de oor, het begint te schrijnen. Je stond er alleenig. Ik heb nu bijvoorbeeld mijn monoloog hoe dat ik op een jitje zit. Heel leuk, twollen in de room, mal aan de ene kant. Eerst is het wel leuk, maar ja, nee, hoe best wel praat. Die jongen staat er alleenig in zijn groep mensen, die vindt er helemaal niks aan. Maar ja, als de joker erbij zit te zoeken, dan deal je alweer. Ja, dat is heel nieuw hoe dat werkt. Er is een hele mooie vorm van dat we beide los van elkaar beginnen. Dan zet we het schrijnen eigenlijk al een beetje del. En dan wordt er inlost mij. Nou, in feite hebben we met rijden dialogisch op toneel. Ja. En de rest is vertelling. En je moet ook wel even een stukje dwan hè, van die ene scène. Ben je hem daar al uitgekomen? Wat je hem, We winnen eruit. Ja, het is natuurlijk altijd nu weer omdat ze op de radio hebben gedaan. Ja, snap ik goed. Ik net heel lang of zo. Maar we pakken even een stukje scène dat we in het ziekenhuis. René past op een hoen. En komt mijn bosje blom binnen in het ziekenhuis. Agnes is krijgt in het ziekenhuiskamer te lezen. En de ontmoeting in het ziekenhuis. Waar in mijn hoen? Bij de receptie. En hoi. Waarom haast hij net mijn om? Nou, die meinen het op afdeling. Er mij hier om geen hoen. Ja, dat is ze altijd. Maar waar past er dan op bijken? Oh, nee, volgens mij wel een heel aardige vrouw. Ze zetten voor het wettervaardel. Als drinken haar worst moest bij de verpleging wezen. Wij wonen even zien hoe het ermee gaat. Beroerd, maar verder goed. Nou, daarom ben ik je. Zuster. Wat is er? Er komt hier een zuster om die voor te sturen. Agnes, ik geef foto's tot worst. Maar we moeten eerst nog even wat bepraten. Doe hij bijken bij mij waaihellen. Nou, ik ga bijken helemaal bij die wijhellen. De politie is vregen dat ik voor bijken zwaar geworden. Ze weten hier al hier hoe het zit. Ze verrekken alleen nog om er wat aan te dwan.
Zuster! Nou, Agnes, bedien me die nou even. Die zusters hadden nog te doen. Bijke moet je komen. Tot zover. Oké. Ja. En dan zit ik nog, Agnes, ik ga een probleem. En dan wordt het spannend. Oh, dan is dat nog even. Die nog even, ja. Maar toch beëindigen met bijke. Ja. Weet je wat ik nog... Ik moest juist een keer in gesprek met mijn vriendin nog. En ja, dat slaat voor mijn inhoud van de personage dat ik speel. Hier het oor... wat doe ik nog steeds? Ook weer echt oud. Een vriendin? Ja, die vriendin praat ik er maar over het ouderwensje. Als je ouder worden en bitter worden... Deze Agnes is ik net bitter. Ze heeft wel een hoop verdriet mij maken. Ze is wel traumatiseerd. Haast elk meisje is wel traumatiseerd. Maar toen dacht ik... je moet toch je ouderdom... ja, dat moet je toch de kneppelvreed amor fati. Omarm je lot. Want als je bitter wordt, het houdt toch op een gegeven moment. Dat weten we. En mijn eigen ervaring, wie ik... na mijn 60ste kukkelde, na 55 eigenlijk al... in zo'n oren belevingswereld. Ja. Zoals dat je denkt... ja, ik hier dit nooit betocht dat het zou zoveel of er zou iets zo zijn. En wat bedoelt ze dan correct? Nou, dat je... Ja, ik weet net, het is een gevoel... de tijd gaat volle rapper. Ja. Er binnen al mensen om je heen voort. En je weet zelf dat je hebt nog kwarte toekomst. Je mag je net mensen heel druk om dingen. Tenminste, dat is mijn ervaring. Ja, weer heel erg. Ja. Maar als je dan... Daar ben ik wel mensen, dat vertelde die vriendin oer, een man om haar heen. Die is dan pas 62 en zoals ziek. Maar die is zo bitter. Ja. En dan denk je, ja, waarom zou je zo bitter naar je einde daar? Dat is heel moeilijk, ja. Maar waarom zou je dat wannen? Kan je beter omarmen lot. En ik moest denken aan Szymborska, prachtige dichteres. Misschien ken je hem wel, Wisława Szymborska. Een Poolse dichteres. Die heeft een heel mooi gedicht over een bijdrage aan de statistiek. En er staat één zin in dat gedicht. Om de tuin geleid door de jeugd die voorbij gaat. Ah. En dat vind ik dan... Ja, dat snap ik nou zo goed. Ik voel me soms ook om de tuin geleid. Ja, denk ja. ik, hè? Waar wie ik nou? Nou ben ik hier, hoe sta? En ja, dat is het leven ik natuurlijk. Het leven, want... Ja, je wordt maar in je eentje geboren en je gaat in je eentje deer. Dus iedereen kent wel die existentiële eenzaamheid, ik vanzelfs, hè? Dat kennen we al hier wel. Ja, en daar had dit stuk ik mee te krijgen. Dat ik in deze vorm zat wat spelen, Sjenlitten. Ja, daarom herkent iedereen. Nou, en het mooie is, want Joke begint je natuurlijk ook hoor. Ik bedoel, Agnes had hier echt mee te meiden. Dit leidt ook een beetje in haar personage. En het leuke is, Bouke had het stuk, want je had 4 wielien begon er al van, ik ben aan het denken hoe een stuk van Joke en die. Hij had heel erg op Joke Excreun en ik op mij. Van mij zit er heel veel het vraagstuk in. Ik zie het je voor in Amsterdam ben ik. Had ik haast 15 jaar wennen. En nu ben ik weer in het dorp in Friesland. Omdat ik het hele sociale miste. Dus om een kort ding, ik kom mijn eigen onderbovenvrouw niet eens. Ja. Nou, ik nou hier in mijn eerst, ik geniet ervan dat ik iedereen ken. Er gebeurt ergens wat op een borkerij daar. Nou, dan wordt even een kaart heen en even vreden hoe het is. Heerlijk. Nou, dat ben ik dingen die er een alweer mij maken in het stuk. En dat is veel leuker hoor. Het rekken natuurlijk echt in hoe we beide in het leven stonden. Ja. In de levensfase wat je nog in zitten. Ja. Het is wel weer knap hè, dat ze dat er weer uithellen. Pier in 20, eerlijk wezen, ze zit heel dicht op wat er speelt in de Mierskip. Ik maak het Soesto. Ja, en dat is David Lelyveld, de baas van Pier in 20. Die weet het altijd feilloos om te filmen. Ja. En het bijzondere is dat je dan een schreeuwer hebt en een regisseur, wat echt een dreamteam natuurlijk is. Maar in dit geval Bouke die gewoon zijn spelers ken. En daar ook op schreeuwen ken. En wat de spelers nou moest ik er wel wat om verhoren, ja. Ja, ze moesten dat is toch een streng was. Ben die had het reden pot net voor nee, Bouke, zou je die vrouw net? Ja, dat weet die vrouw net. Maar Bouke had een hekel aan hoe. Ja, ik vind Bouke een geweldige schreeuw. Want de zin die je wat had je nemen. Ja, die krijg je al je cadeau als je ze uitspreekt. Ja, dat is, vind ik heel erg bang. Hij heeft een hekel aan hoen? Bouke is een beetje bang voor hoen. Dus hij had eigenlijk geen verstand van hoen. Dus er stond zin in dat stuk oer hoen. Waarvan ik dacht, ja, hola, hela, maar zo werkt het net. En ik soms tikken door de vrouw waarvan ik dacht, nee, Bouke, zo doen we dat. Maar wat het maatschappelijk werkerachtig gevoel is erbij toch? Vooral die net alleen nog maatschappelijk werkers nodig? Of zo? Nou ja, ik ben dan een oude vrouw, ik wen niet op mezelf, dus zit ik, de maatschappelijk werker komt langs. Ja, zou ik zien Bouke, maar waar is dat nou goed voor? Ja. Dat hoeft helemaal net. Die sommige vrouwen hier je en die heeft helemaal geen functie. Die heeft geen functie, die maatschappelijk werker. Dus ik zei, die moet eruit,
Je moet haar net zieliger maken dan ze is. Nee. Ze is net zielig. Nee. Alleen al dat beeld is ze worden door haar. Vrouw alleen echt, nou dat zal wel zielig wezen. Maar En hoe is dat dan bij die? Als homoseksueel deel zetten we die in het stik? Nou, het leuke is, het gaat eigenlijk helemaal niet om die homoseksualiteit net. Het is gewoon een gegeven wat er is. Ik ga gewoon een vriend, die heet Hans. Ja. En ik wij zij zo'n verder. Er wordt eigenlijk helemaal net, die heb je dat helemaal net Zo uit. wordt het een deel zet. Nee, ja. Mooi, nee. mooi, Nee, Teun is Teun. Hè? Want René laat heel dicht bij Teun. Ja. Nou ja, was de zijs, ik ben de flamboyant. Nou, dat is René, hè? Maar de best is, want Douwe tocht ik heel lang dat hij de only gay in de village wie in verder. Totdat hij erachter kwam dat er meer wie. Nee, maar dat zou dus toch werken. Dat we toch wel eens een keer. Er komt ineens zo'n geest. Nou, wie is die Teun? Nou, het is natuurlijk wel spannend. Ik bedoel, we verhuizen niet Amsterdam wij. En daar ken je natuurlijk alles. Ik weet natuurlijk, kijk, en dat is heel fijn, omdat je hebt een beetje een bekendheid in Friesland. En mensen weten al dat je. Ik hoor programma's meisje, like sekstip, daar ga ik wat deel van maken. Ik ga hier hele diepte interviews bij de omroep over homoseksualiteit. Dat kinderen heel fijn. Maar het is toch spannend. In wat voor dorp kom je terecht? Ja. Ik bedoel, ik kom zelf uit Van Woorden en ik verhuis dan erin maar eerst. Nou ja, ik weet in het dorp als woord, waar het nog best wel diep christelijk is. Daar hebben ze de moeite mee. Dus daar hoe ik net in het te wijnen. Ja. Dus hoe is er in zijn eerst? Nog vallen we daar fantastisch. Ik bedoel, dan willen we volgende zomer willen we het Rinse Magee feest organiseren. Dan willen we het eerste dorp wezen waar een Pride is in Nederland. Dat vind ik fantastisch. Maar het kind daar, we zullen, en dat is zo fijn. Maar dat is wel spannend. Hoe val je dan? En tegelijk, het had ik helemaal net zo bij homoseksualiteit te krijgen. Het is echt dat wie in verwoorden, ik zei, jou je de bi of net. Ja. Je hoor je net altijd bieten, Jan. Het is gewoon een personage. Nee, dat is een Agnes, net, die komt ook net altijd op bij de buurtvereniging, bij de buurtbarbecues. Maar ze eerder gewoon, en dat mij. Maar goed, en ik hou er toevallig van om wie is wel bij de keert, bij de voetbal, bij de lutsen. We gaan een roos sponsorboord. Want ik zei, god, ik hoor die reclame net. Ik wil gewoon een roos boord. Wie houden van de jongens? Nou, dat is dat toch? Nou, dat ging het nou weer in zijn Ik wil toch nog even één ding. Want ja, de haterspieler die luidt er achter. Ja. Kunnen we Bobby nog ergens erbij? Of zou je van alleen maar lekker lezen? Nou, nee, op het tafelhoed net, maar even nog wat meer. Ja, geef maar even de teun. Geef me de teun. Of bij mij. Kom maar hier. Kom maar hier. Ja, die maakt er even zien. Kom maar hier. Ja, we moeten wel even het bed Heel even zien. in beeld, dat is toch Kom maar leuk. even bij mij. Nou, het wonderlijke is, Bobby, we gaan af en toe scènes met Bobby die dus bij kan spelen. Dan zit ze op de bank. En ze zit er Daar is 12 ze. minuten lang in het begin. En dan bloot ze prachtig zitten omdat die tuba mooi klinkt. En dat is zo mooi, ze is zo braaf. Het is een braaf hoedje. Ja, shit, dan moet Joke eigenlijk wel even wat zezen, want dan Het automatisch de camera naar die. Oh, shit. Nou, Bobby, ze is een dagje de meisken, hè? Poepert. Mijn leven, poepert. Nou, hartstikke mooi dat je hem hier wint. Hey, dank u wel dat we hebben Het zit gekomen. erop, wij binnen Kleermuis programma. Jong, succes. Dank Voor u de wel. try-out en maar de première. Ja, en ik wil even toch wel als mensen het zien willen. Maar ze hut wijzen, de kaarten gaan heel hut. Piergen20.nl. Ja, want de première is dus Orenwieken. Nijweken op 14 oktober in de Wijn in Drachten. En we stonden de hele week volgende week in Drachten. Dus Oké. Ben daar nog kaarten? daar ben zeker nog kaarten. Oké. Maar ik zit er in het hut. Ja, oké. Joke en Teun, tegen dank. Bobby, tegen dank. Dank. Ik zou zeggen, wat willen hem nou? Want het klinkt serieus, maar het is volgens mij een heel leuk stuk. Hè? Het is Heel echt- leuk. het is- En we ja. hebben beide heerlijk op Zit ik gewoon tour. op de grap. Ja, dit is heerlijk. Natuurlijk, Ja. de motiklaatje, zij is libben met nou. Zo is Zeker. het. Hey, hartstikke bedankt. Vielen dank.